dit wil ik je net chillen. Nou ja, mooi. Ik kan gewoon in het werk aan haar. Ah jongen. En dit wordt zijn nieuwe hoekje. Jelke had juist er alle bjemmen erbij snoeit. Wat is dat zaken? Een bloemke van mij, wat lief. Wel even schat. Doei, tot met je. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, ik heb zaken krijgt uitzetten. Die gaat naar school. En Ilda zit achterin. Hoi Ilda. Hey Wifke. Die had een hele goede nacht draait. Gelukkig. Dus van de morgen dacht ik voor het eerst van, nou, Fomi is er wel weer aardig. Dus we bleven het duurt wel. Ze eigen een stuk fitter, ze had wat eten, ze had wat dronken. Zonder dat ze, nou ja, juist er is nergens zin in. Dus nou, ze had geen koorts. Dus dat, jij goed. Oh, kwam er. De dag is nog jong. Ik ging even naar het paskantoor voor pakketjes. Er is nog wat binnenkamp van de foute party. We hebben hier als gabbertjes zullen. En ik moet even om naar je pampers voor Ilda en om een paar bordskippers. Dus ik neem je mute bij mij. Ik zou zeggen via het net te abonneren, net te liken. Hartstikke leuk. Nou, de pakketjes ben binnen. Op naar de bordskippenwinkel. Om bordskippers. Goed, auto. Kom maar, zo. Kom maar. Goed zo. Wat mag er nog meer? Ja. Karren vol. Ja. En dan nog een pampers meenemen. En wc-papier. Wc-papier. Waar is dat poes? Is de poes ook een stut? Tja, poes heeft ook een stutje. Dit is een poes. Nou jongens, we hadden buiten binnen. Wat een happening is dit altijd, jongens. Het is mooi of het een keertje kind en al je kind, maar ik vind dat een heel geheister. Ik zit spul in de auto smeten. Zo, klaar. Brengen we de kar weer op, Ilda? Brum, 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 brum. Oh, de poes. Miauw. Miauw. Zo, alle bordskippen weer om kant. Ildo is correct even bij u's mem. Ik zal ze even een pak heerhalen. En ik wil je nog even chillen wat in de pakketjes zit voor de foute party. Dus zou ik wel weer een keer. Dus dat zal ik zo uitpakken. Het zit goed inpakken in ieder geval. Aasje. Het jasje voor vakken. Oh ja. Heb een jasje? Ja, dit is eigenlijk een beetje reserve voor het in je groepje nog net iets had. Goed is het je Jelke zijn jasje. Ik vind dat de belangrijkste. Die jasje dat ik ben, ja? Ja. Wauw, mooi man. Bedankt voor de aankoop. Ik hoop dat je veel plezier aan beleeft. Dat denk ik wel. Sportieve momenten. Nou, ik ben bang van het. Wat leuk. Een kaartje. En als het goed is, ben dit dan mijn echte Nike's. Ja. Nou, Nike's. Nike Air. Krijgt echt. Ik ben tevreden. Ik zal sowieso chillen onkomende sneu, dus de foute party. En dan geven we dus als schabbers. En dan laat ik hem sowieso even zien dat bij elke giet het butter aan. Oei. En Chibbe die krijgt een hele hoeken van het hier aan. Die had al in een snorkel. Dus ik denk dat dat wel lachen wordt. Dus dan neem ik je wel even mee in deze metamorfose tot gabbers. Maar alles wat ik besteld heb is binnen. Dus dat is wel mooi. Ik zal om een paar keer en dan ging ik op met Ildo en Beppe. Nou, dit wil ik je net chillen. Nou ja, mooi. Ik kan gewoon in het werk aan haar. Eén keer een vonkje erop en dan is er voort, denk ik. Ik denk het al. Oh, vet. Heel mooi. Ja, ik vind het heel lief, maar. Wauw. Ik ga om een pak heer. Heer, ach heer. Ach heer. Tuut, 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 tuut. En vooruit. Nou, ik ga
gaan weer heen. Nog even wat lekkers voor Jiske mij dan. Wel leuk. Ik ben van Jiske bezig om een grotere kennel te maken. Want, nou ja, zoals je hem weet, heb ik vorige week een heel mooie nieuwe trampoline gekocht. Heel mooi. Maar die lietse boef die hem er weer afscoort en vernield. Nou, dat vind ik dan toch wel heel zonde. En hij hier mijn plantjes door de kop halen en een bloempad stikken. Nou, en ik wil hem net hele dagen in een lietse kennel. Dat vind ik gewoon schande. Daarvoor ga ik in hoen. Dus ik wil dat hij de ruimte wat had. Dus wij dwaaien mij een wat een grotere kennel te maken voor hem. En dat er ik binnen kom ik in. Dus ik heb er binnen en boeten. En een nieuwe trampoline mat hebben. En die andere trampoline rond, maar we even zien we die nou wat opkallen drie keer. Maar ik kan wel even zien hoe dat eruit ziet. Ik ben nog toch thuis. Daar ried ik er even aan. Dan komen nog even wat houtsnippers door. Dan had er mooi een eigen hoekje. Ik zet je hem even zien. Want dit is een orenkennel. Nou, dat kan wel eens even van een uur of 2 uur, maar dan wil ik hem net een heel midje in. Nou, dat vind ik schande. Nou, de trampoline die hier dus helemaal eraf. We hier nog een nieuwe matten. Dus die kan daar mooi op. En er lijkt van alles onder. Dus we zijn dan kan dat er mooi even onderwaaien. Ah jongen! En dit wordt zijn nieuwe hoekje. Jelke had juist er alle bjem erbij snoeit. Nou, en daar willen we even al je nieuwe houtsnippers op. Hè? Dan kan er via dat stukje daar kan er binnenkomen in het tuinhuiskast. Dus hij trekt nog een binnenplakje. Dus dat is wel mooi. Ja, even schat. Wie gaat schrijven een blokje om? Ja, ik haal eerst Ildo op. Nou ja, zo wat. Dus we zijn maar dan maar even oors. Want het is niks. Nou ja, het is net leuk. Want hield hij alles door de kop leidt in de tuin. En als hij ben op de trampoline zit, dan maakt er even vast. Maar dan had er mooi een eigen plakje, maar wat grutter. Net een lietshoekje. Dat vind ik schande. Als je dat wij gewoon boeten binnen, dan kan hij wel boeten. Maar als hij dus alleen nog boeten is, begint er mijn spul te slepen en te vernielen. En nou, dat wil ik net. Nou ja, ik zit hier naar de bissen brengen en dan naar Ilda Marathon. Goedemorgen jongens. Hey, goeiedag. Gaan we zien wat? Ik ga lekker. Oh. Ja, kom maar aan. Zo, alles weer verzadigd. Lekker eten, Wantje. Lekker eten, jongens. Want een keer gaan we op naar Ilda. Hallo? Oh ja. Hoi. Hey, Wieke. Kroepie. Oh, was dat kroepen? Zullen we de boeten? Te lekker waar. Boetenbordje. Handje, kom. 1, 2, go. Nog een lekker boetenbordje. Oh, joh. Krijg je een lekker slokje water van Beppe? No. Oh, lekker. Hier is dus als zin in drinken. Helemaal. Het is echt warm waar. Daar krijgen we toast van. Lekker, Beppe. Zie je dan? Gaan we nog even scheppen? Nee, maar hier is een touw afgevallen. Even scheppen. Even scheppen. Spietje. Zo, scheppen. Oh, met mijn telefoon. Schep, doe maar even. En we gaan naar hoes. Een stukje ballen. En dan gaat Ildo lekker op bedje. En dan denk ik, als Ildo op die het wekker is, dan wil ik vanmiddag even naar Saxische kwallen takken. Ja? Jiske mij, Ildo in de Bennewijn. Dat is ook lekker waar. Dan heb ik nog even lekker boetenkeuren. Dus, maar eerst een stukje bal en dit is op bed. Ja, lekker eten Jiske. Lekker eten. Lekker eten meid. Ildo lijkt op bedje. En ik ga het in tiert om zelf wat eten, dus dat zal ik nou nog even aan. Lekker eetbijken, lekker farmersalade, vitamintjes naar binnen werken. Dan denk ik aan boeten even zitten, denk ik een boekje lezen, iets centje. En dan even, het is maar correct hoe laat het Ildo wekker is, maar ik denk dan even een Saxische kwaliteit om zaken op te hebben. Lekker even een Jiske maaien, lekker keuren. Nou, Ildo is weer wekker. Hoi. Wij daar. Jiske. Zullen we zaken ophellen? We hadden step mee. Ik heb zaken maar op step.
Wat gaan we doen? Oh, wat is er? Een push? Rustig, mensen. Kom. Ja, we gaan op naar Zaken zien squallen. Hoi, Zaken. Zaken is weer uit squallen. Zo'n bordje, maar hier met die koe helaas net. Dus we zijn aanbrengen op een buurt bij de bandjes en dan even Rolf Jan bellen. Komt vers goed. Het is wel lekker ware boet niets te doen, Zaken. Lekker waar, hè? Wat is dat, Zaken? Een bloemke van mij, wat lief. Kan je nou mooi een vaasje hebben? Dan doe je een iets vaasje, maar hadden we van die romerkes. Oh, maar had ik wel hele mini vaasjes, dat ken ik wel. Zo, joh, below direct een paar voor de oren meestal. Wauw. Kun je die onderin lezen? Of hier tussen? Lees je maar tussen. Hier, Zaken. Hier. Oh, pak Jeskes aan, hè. Daar bloot er niks van hoor. Dankjewel, maat. Oh, Ilda, wat krijg je toe? Pak maar. Dank je. Die is mooi. Oh, waar is het? Hier. Schön, mooi blomke. Ik dacht heel met een mooie lied. Krijgt Ilda een mooi lidsblomke. Dank je wel, Zaken. Dank je wel. Nou, mooi plakje toch, Zaken, voor de blomkes. Nou, Rolf Jan komt samen te boertje met Zaken. We gaan lekker een boetendij doen. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet Zet het blauw toen kom heen. Hij zit net met chill op de download. van die tablet als telefoon. Om het een naaitje vlog. Hoi hoi!